Ik wil het trouwens niet al te laat maken. Ik heb nog een barbecue bij de familie Lucifer. Allerliefste mensen, worden ten onrechte gedemoniseerd. Wie ligt er in die kist? Het is goed dat je daarover begint. Dat brengt ons meteen bij het laatste agendapuntje. Gaat u mee? Pim, wie is er dood? Waar zijn we? Wat denk je zelf? De Beverwijkse bazaar? Ja, maar wat doe ik hier? En ga je me nog vertellen wie er in die kist lag? Pim, alsjeblieft. Zijn de dingen die ik nu zie, zijn dat de dingen die zeker zullen gebeuren? Of zijn dat de dingen die mogelijk zouden kunnen gebeuren, tenzij ik... Nee, wacht even. Van een man die zo goed kan rekenen als jij, Gerrit, zou je verwachten dat hij de uitkomst al lang wist. Doe ermee wat je wilt. Er schijnt een les uit te trekken te zijn, maar hang me er niet aan op. Ik ben al eens doodgeschoten. Hier ligt toch niet wie ik denk dat er ligt, hè? Ik zal je een hint geven. Hier ligt één van ons tweeën, maar ik lig in Provenzano. Nou, mijn taak zit erop. Je redt het verder wel, hè? Ga niet weg! Pim, blijf! Pim, als ik verander, betekent dat dan ook dat ik mijn noodlot kan veranderen? Want dan ben ik bereid om alles te doen wat er gedaan moet worden. Nee, ik wil nog niet dood. Ik kan veranderen. Ik wil veranderen. Ik zal veranderen! Pim! Blijf! Het is kerst. Hey Jochie. Ik ben nu Jochie niet. Ben jij niet die kleine van Cratchit? Ik ben niet klein. Papa zegt dat ik groei in vermogen. Hey kleine Balkie. Weet jij wat voor dag het is vandaag? Kerstmis. Ja, kerstmis natuurlijk. Het is kerstmis. Gelukkig kerstfeest. Zeg, ken jij die poelier? Twee straten verder. Loop erheen, zo snel als je krukken je kunnen dragen en bestel de grootste kalkoen die ze hebben. Doe het lekker zelf. Mijn vader is dan uw loopjongen, maar ik niet. Hier, ik meen het. En het wisselgeld mag je houden. De grootste kalkoen, zei u toch? Precies. En zeg tegen je vader dat ik zijn aanbod aanneem en dat ik bij jullie kerstfeest kom vieren. Oké, meneer Scrooge. Prettig kerstfeest. Prettig kerstfeest. Gloria in excelsis Deo. Oh, daar heb je die enger. En een zalig kerstfeest, dames. Amai. Amai. Voor de weeskinderen. God. In het mandje. Nee, maar kijk eens wie we daar hebben. Komt u mij uitlachen, meneer Scrooge? Ik kom u toelachen en u een zalig kerstfeest wensen. Nou, ik zou uren met u kunnen praten over een zalig kerstfeest. Maar dat is nogal moeilijk met een blokfluit in mijn mond. Dus als u het niet erg vindt, dan fluit ik verder. Nou, prachtige muziek. Die moet beloond worden. En een prettig kerstfeest, hè? Mevrouw Cratchit, ik kom hier om u een heerlijk kerstfeest te wensen. Ik zei toch, mam? Knettergek! En natuurlijk kom ik ook om te vertellen dat JP opslag krijgt. En dat ik uw gezin graag zou willen steunen. Financieel dan wel materieel, medicijnen voor de kleine. Jan-Peter, er is iemand voor je. Ah,
Meneer Scrooge. Ja, ik zie dat de kalkoen is aangekomen. En ik wilde toch maar van het aanbod gebruik maken om kerstfeest bij u te komen vieren. Onfortuinlijk allemaal. Nou, vertel het hem dan. Meneer Scrooge, hartelijk bedankt voor de kalkoen en zo. Maar u komt er niet meer in. En ik kom maandag ook niet op kantoor. Ik ben voor mezelf begonnen. Nou, was dat nou zo moeilijk? Nee, dat was eigenlijk best lekker. U bent de zwakste schakel. Tot ziens. Maar ik ben toch veranderd? Ik ben veranderd, hoor. Ik heb hem nog geld gegeven aan die armoedzaaiers. En ik heb jullie toch een kalkoen gegeven? Oké, dus ik ben veranderd en het maakt allemaal niks uit. Nou, dan kun je het krijgen zoals je het hebben wil. Ja? En zo liep alles af zoals het hoort. Scrooge bleef de man die hij eigenlijk altijd geweest was. Onverbeterlijk, hè? En dat is maar goed ook, want sommige dingen kun je niet verbeteren of slechter maken dan ze al zijn. Sommige dingen moeten gewoon blijven wat ze zijn. Sommige gulzige rupsen zullen zich nooit tot een vlinder ontpoppen. Net zoals sommige mensen moeten leren hun mond open te trekken. En weer andere mensen moeten leren hun kop te houden. En dat is precies wat ik deze kerst ook ga doen. Of ik jullie nog een vrolijk kerstfeest ga wensen? Wel nee, ik ga lekker mijn naam pissen in de besneeuwde achtertuin. Dat is leuk joh, moet je ook eens proberen. Nou, dag allemaal. Als je het nog een keer wil horen, dan moet je morgen maar naar de herhaling kijken.